We bezochten de 3 finalisten uit de regio van de ondernemingsverkiezing Noord-Holland 2026. In de categorie De Belofte is Elician uit Hoofddorp één van de genomineerden. Elician bouwt aan de toekomst van emissievrije luchtvaart. Zij maken het onmogelijke mogelijk. Grootschalig elektrisch vliegen. En daarmee dragen ze niet alleen bij aan innovatie en werkgelegenheid in de regio, maar ook aan het versterken van de Nederlandse positie binnen de internationale luchtvaart- en technologiesector. Met echte engineering en Nederlandse partners bewijzen ze dat het kan. In een reactie laten ze weten dat deze prijs de ultieme erkenning voor het team is en laat zien dat ze in de regio voorop lopen in duurzame deep tech.